Ik begin met een eet, dit staatje mischien zal schokkeren. Er zijn miljoenen mannen boven de 60 die hele nachten slapen in de overtuiging dat alles goed met ze gaat, terwijl hun bloedvaten in werkelijkheid letterlijk om hulp schreeuwen. De meeste van deze mannen voelen geen pijn, hebben geen duidelijke symptomen en leven hun leven normaal verder, tot de dag dat het niet meer gaat. Het gaat niet om leeftijd, het gaat niet om genetica. Het gaat om een detail dat zo simpel, zo verwaarloosd is, dat de meeste mensen nooit de link leggen tussen wat ze eten en wat ze voelen. Ik ga je alles vertellen wat ik heb ontdekt, na 22 jaar als specialist in de urologie te hebben gewerkt. Mijn naam doet er nu niet toe, wat er toe doet is, dat je luistert naar elk woord dat ik de komende minuten ga zeggen. Omdat dit gesprek letterlijk de kwaliteit van leven van jou en van wie je lief hebt kan veranderen. Eerst moet je iets fundamenteels begrijpen. Bloed is leven. Wanneer het bloed niet stroomt zoals het hoort, stort al het andere in. En hier is het detail waar niemand over praat. Het hart pompt niet vanzelf. Zo werkt het niet. De vaten moeten elastisch zijn, ze moeten gezond zijn, ze moeten reageren op de signalen die je lichaam uitzendt. Wanneer je 60, 70 wordt, is die machine moe. Ze heeft decennia gewerkt. En als je er niet de juiste brandstof in stopt, beginnen de gevolgen te verschijnen, waar je het minst verwacht. Ik ga je vertellen over een man die ik een paar jaar geleden heb ontmoet. Zijn naam was Robert. Hij was 88 jaar oud en kwam uit een familie van handelaars uit Amsterdam. Hij rende zijn hele leven van hot naar her in zijn kledingwinkel. Robert at wat iedereen eet: aardappelen, groenten, bewerkte voedingsmiddelen, en leven zoals dat van miljoenen Nederlanders. Hij kwam naar mijn praktijk, omdat zijn vrouw, Annelies, zich zorgen maakte. Robert merkte dat hij sneller moe werd van het beklimmen van de trap dan voorheen. Niets dramatisch. Gewoon een afname in energie, een subtiele verandering. Het soort dingen dat je de leeftijd de schuld geeft. Tijdens het onderzoek identificeerde ik iets zorgwekkends. De perifere circulatie van Robert was aangetast. De vaten die zouden moeten uitzetten, wanneer het bloed er doorheen stroomde, waren stijf, verhard, alsof het oude PV-buizen waren die hun flexibiliteit hadden verloren. Die stijfheid is een stille doder. Het veroorzaakt simpele problemen, zoals progressieve vermoeidheid, tot veel serieuzere problemen. Robert wist niet dat hij zo'n ernstige risicofactor had, en jij weet het misschien ook niet. Als dit je verrast, wacht dan maar even, want ik ga iets onthullen dat het leven van Robert letterlijk heeft hersteld. Laat me dieper ingaan op een concept dat de meeste cardiologen kennen, maar dat de meeste mensen nooit horen. De bloedvaten zijn geen innerte buizen. Het zijn levende organen die een stof genaamd stikstofmonoxide moeten produceren. Die stikstofmonoxide is als de smerolis van je lichaam. Wanneer je voldoende stikstofmonoxide hebt, zetten de vaten uit, stroomt het bloed zoals het hoort en werkt alles harmonieus. Wanneer je het niet hebt, begint alles dikker te worden. De druk stijgt, de vermoeidheid neemt toe. En dan komen de grotere problemen. Hier is het essentiële punt waar niemand over praat. Er is een specifiek voedingsmiddel dat vrijwel een producent van stikstofmonoxide is. Een voedingsmiddel dat zo simpel, zo toegankelijk is, dat de meeste mensen het afdoen als iets onbeduidends. Ik ga onthullen wat het is, maar eerst moet je luisteren naar het verhaal van een buitengewone vrouw die haar leven volledig veranderde door dit te leren. Ik ontmoette mevrouw Marie toen ze 72 was. Ze woonde in Utrecht. Ze was gepensioneerd verpleegster en bracht haar tijd door met het zorgen voor haar kleinkinderen. Marie had een probleem dat haar diep verontrustte, maar dat ze verborg voor haar kinderen. Ze voelde pijn in haar benen elke keer dat ze meer dan een paar straten liep. Een pijn die licht begon en daarna brandde. De artsen van de openbare gezondheidszorg die haar behandelden, zeiden dat het normaal was voor haar leeftijd, dat ze gewoon meer moest rusten. Marie geloofde hen 3 jaar lang. 3 jaar lang leed ze, verminderde ze haar activiteiten, zag ze haar onafhankelijkheid geleidelijk verdwijnen.
Ze stopte met uitgaan met haar kleinkinderen. Ze stopte met alleen naar de markt gaan. Ze raakte gevangen in een cirkel van isolatie en zwakte die iedereen om haar heen interpreteerde als natuurlijke veroudering. Toen Marie eindelijk bij mij kwam, was haar geval al veel verder gevorderd. Ze had een diagnose van claudicatie intermittens, wat in simpele bewoordingen betekent dat de slagaders in haar benen niet genoeg bloed irrigeerden. Als dit je verrast, wacht dan maar even, want wat er daarna gebeurde is inspirerend. Dat voedingsmiddel dat ik noemde is geen dierlijk eiwit. Het is geen duur supplement. Het is geen gemanipuleerde medicatie. Het is rode biet. Ja, rode biet, de gewone rode biet, die je op elke markt kunt vinden, die minder dan €5 kost. De reden waarom rode biet werkt is wetenschappelijk en bewezen. Bieten zijn extreem rijk aan natuurlijke nitraten. Deze nitraten worden door het lichaam omgezet in stikstofmonoxide, precies die stof die ik noemde die de vaten doet uitzetten en efficiënt laat werken. Het is geen magie, het is biologie, het is chemie van het menselijk lichaam. Studies van gerenommeerde universiteiten over de hele wereld tonen aan dat slechts 1 kopje bietensap dagelijks geconsumeerd, de vaatverwijding in slechts enkele weken met wel 40% verhoogt. 40%, denk goed na over wat dat betekent. Het is alsof je een aanzienlijk deel van je bloedsomloopcapaciteit hebt hersteld. Henk, de man die ik uit Amsterdam ken, begon elke dag vers bietensap te drinken. Hij maakte het thuis, simpel alleen bieten en een beetje water. Zijn kinderen vonden het in het begin vreemd, maar zijn vrouw Annelies moedigde hem aan. Na 3 weken begon Henk het verschil te voelen. Na 2 maanden kon hij de trap op zonder die absurde vermoeidheid. Na 3 maanden was hij aan het reizen, vrienden bezoeken, zijn leven herwinnen. Laat hier een reactie achter als je iemand kent die dit moet horen. Hier begint de tweede ernstige fout die ik voortdurend zie bij mensen boven de 60 jaar. Ze weten dat ze gezonder moeten eten, maar velen doen het verkeerd. Ze drinken bietensap, maar combineren het met frisdrank. Of ze eten bieten, maar het grootste deel van hun voeding blijft bewerkt en vol natrium. Dit heft het voordeel volledig op. Het lichaam werkt niet in compartimenten. Als je een gezond voedingsmiddel inneemt, maar de rest van je voeding is destructief, dan vecht het gezonde voedingsmiddel alleen maar tegen de stroom in. Ik kende een man genaamd Willem. Hij was 65 jaar oud en werkte als accountant in Den Haag. Willem hoorde over bieten en begon elke dag sap te drinken. Maar Willem bleef frisdrank drinken bij de lunch. Hij bleef ultrabewerkte voedingsmiddelen eten bij het ontbijt. Hij bleef overmatig zout gebruiken in alles. 3 maanden later kwam Willem naar de dokter en zei dat hij geen verbetering zag. Dat bieten misschien niet werkte, maar het probleem was niet de biet. Het probleem was dat Willem probeerde een brand te blussen met een druppel water, terwijl hij hout op het vuur bleef gooien. Als dit je verraste, wacht dan nog even, want de echte les van Willem moet nog komen. De derde fout die veel mensen maken, is de onjuiste frequentie van consumptie. Ze denken dat ze resultaten zullen zien als ze 1 keer per week bieten eten. Zo werkt het niet. Bieten moeten een constante zijn. De stikstofmonoxide, die het in het lichaam produceert, heeft een korte halfwaardetijd. Dit betekent dat het voordeel niet dagenlang aanhoudt. Het moet dagelijks zijn, of minstens 4 of 5 keer per week, om de stikstofmonoxidegehalte op peil te houden. Mevrouw Jansen, de verpleegkundige uit Utrecht, begreep dit. Nadat ze dagelijks met vers bietensap was begonnen, veranderde ze haar routine volledig. Ze werd vroeg wakker, bereidde het sap, terwijl de kleinkinderen nog sliepen, en dronk het vroeg op de dag. Het was niet ingewikkeld, het was niet duur, het was een simpele verandering van gewoonte, en de resultaten waren buitengewoon. Na 6 maanden verdween die pijn, die haar al 3 jaar achtervolgde volledig.
Jansen kon weer vrij lopen, ze ging weer wandelen met de kleinkinderen, ze ging weer alleen naar de markt. Ze begon weer te leven, dat gevoel van opgesloten te zitten, in een ouder wordend lichaam verdween. Als dit je verraste, wacht dan nog even, want er is meer. De vierde fout die ik observeer, is dat mensen geen medische follow-up doen, terwijl ze deze verandering aanbrengen. Ze beginnen met bieten, beginnen met betere voeding, maar controleren nooit of het echt werkt. Ze meten nooit de bloeddruk. Ze maken nooit een vasculaire echografie. Ze praten nooit met hun arts over de verandering in die ze aanbrengen. Dit is gevaarlijk omdat in sommige gevallen, zelfs met deze verandering in de persoon mogelijk extra medicamenteuze ondersteuning nodig heeft. Ik kende een man genaamd Peterson. Hij was 69 jaar oud, was gepensioneerd en woonde in Rotterdam. Peterson begon alles goed te doen, elke dag bietensap, verbeterde voeding, lichte fysieke activiteit, maar hij ging nooit naar een dokter om te controleren of het werkte. 6 maanden later had Peterson een delicate situatie. Hij begon een vreemd tintelend gevoel in zijn handen te voelen. Had hij nog nooit eerder gevoeld. Als hij een check-up had gedaan, zouden we hebben ontdekt dat hoewel zijn perifere circulatie was verbeterd, er een aanzienlijke vernauwing was in een specifieke slagader die interventie vereiste. Gelukkig zocht Peterson op tijd hulp, werd hij geïdentificeerd en adequaat behandeld, maar hij had maanden van angst en bezorgdheid kunnen vermijden als hij regelmatig was gevolgd. Als dit je verraste, wacht dan nog even, want wat ik nu ga onthullen is nog meer Beltenha setenta, annos, era aposentada en parto allegra. Dolores se concentrava apenas na beterraba, tomaba suco de beterraba, todos os días, mas no comía alho, no comía cebola, evitava chocolate. Escuro porque achava cuan engordava. Día conversando conmigo, descobrimos que ella tenía una predisposición genética para problemas de circulación. Se ella tivesse montado o ejercito completo, se ella tivesse usado todas as ferramentas a disposição, talvez tivesse evitado muita coisa. Se isso te surpreende, espera só pouco, porque preciso te contar sobre o sétimo erro, que muito comum. Beltenha setenta anos, era aposentada em Porto Alegre. Dolores se concentrava apenas na beterraba. Tomava suco de beterraba, todos mas não comia cebola, evitava chocolate. Escuro porque achava que engordava. Dia conversando comigo, descobrimos que ela tinha uma predisposição genética para problemas de circulação. Se ela tivesse montado o exercício completo, se ela tivesse usado todas as ferramentas à disposição, talvez tivesse evitado muito. Se isso te surpreende, espera só pouco, porque preciso te contar sobre o sétimo erro, que muito comum. Belangrijk, hier moet je iets heel serieus weten. Ik zie veel mensen commerciële nitraatsupplementen zonder recept beginnen te gebruiken. Ze denken dat omdat rode bieten natuurlijk zijn en werken, ze een massale dosis synthetisch nitraat kunnen nemen en nog betere resultaten kunnen behalen. Zo werkt het niet. Het menselijk lichaam is geen machine waarbij meer beter is. En te veel aan nitraat kan problemen veroorzaken, zoals een ernstige bloeddrukdaling, intense hoofdpijn en in zeldzame gevallen ernstigere complicaties. Ik kende een vrouw genaamd Sanne. Ze was 63 jaar oud en was universiteitsprofessor in Utrecht. Sanne was iemand die alles intensief onderzocht. Ze ontdekte natuurlijke nitraten, daarna nitraatsupplementen, en besloot dat als een beetje goed was, veel nog beter zou zijn. Ze begon nitraatsupplementen in zeer hoge dosis te nemen, gecombineerd met medicijnen die ze al gebruikte voor haar bloeddruk. Het resultaat
was catastrofaal. Sanne zakte in elkaar tijdens en kolas, haar bloeddruk daalde gevaarlijk. Ze moest dagenlang op de intensief kar van het ziekenhuis doorbrengen. Haar kinderen waren haar bijna kwijt. Allemaal omdat ze zichzelf probeerde te mediceren zonder professionele begeleiding. Als dit je verraste, wacht dan even, want ik moet je vertellen over het cruciale belang om dit goed te doen. De vijfde fout is het verschil niet begrijpen tussen het verbeteren van de bloedsomloop door middel van natuurlijke voeding en dit verwarren met een wonderbaarlijke genezing voor ernstigere vasculaire problemen. Rode bieten zijn fantastisch. Rode bietensap kan de bloedsomloop van iemand echt transformeren. Maar als je ernstigere problemen hebt, zoals significante arteriële blokkades, aneurysmas of andere complexe vasculaire aandoeningen, heb je medische begeleiding nodig. Je hebt een correcte diagnose nodig. Je plakt misschien een pleister op een probleem dat een operatie nodig heeft. Ik kende een man genaamd Martijn. Hij was 88 jaar oud en was ondernemer in Amsterdam. Martijn begon te merken dat hij moeite had met het krijgen van een erectie. Dit is een zeer belangrijk symptoom van vasculaire problemen, omdat een erectie volledig afhankelijk is van een adequate bloedtoevoer. Martijn zocht op internet en vond informatie over rode bieten. Hij begon het elke dag te consumeren. Hij wachtte 3 maanden, de situatie verbeterde niet. Martijn weigerde een uroloog te raadplegen, omdat hij dacht dat het iets genaams was om over te praten. Toen hij eindelijk bij mij kwam, ontdekten we dat Martijn een plaatselijke arteriële blokkade had die specifieke interventie vereiste. Als hij eerder was gekomen, zou het eenvoudiger zijn geweest. Als hij de medische behandeling had gecombineerd met de juiste voeding, zou het perfect zijn geweest. Maar hij verloor 6 waardevolle maanden met zelfmedicatie. Als dit je verraste, wacht dan even, want ik wil dat je nu iets heel belangrijks begrijpt. Ik moet hier even een zeepad nemen, want er moet iets heel belangrijks gezegd worden. Als je naar deze video kijkt en echt veranderingen in je gezondheid wilt, als je de komende jaren fit, energiek en in staat wilt zijn om de dingen te doen waar je van houdt, moet je op een plek zijn waar je regelmatig betrouwbare informatie ontvangt. Er zijn miljoenen mensen die beginnen met het aanbrengen van veranderingen in hun gezondheid, maar snel stoppen omdat desinformatie hen ontmoedigt of omdat ze geen constante begeleiding hebben. Hier op dit kanaal deel ik elke week echte verhalen, wetenschappelijk bewijs en praktische begeleiding specifiek voor mensen boven de 60 jaar en hun families. Mensen die regelmatig kijken, zeggen dat ze een transformatie voelden, niet alleen in hun gezondheid, maar ook in het vertrouwen in het nemen van beslissingen over hun eigen lichaam. Als je hier deel van wilt uitmaken, als je deze begeleiding elke week wilt ontvangen, als je wilt dat meer mensen om je heen begrijpen hoe gezondheid echt werkt bij het ouder worden, abonneer je dan nu en activeer de bel. Het duurt maar 5 seconden en maakt een enorm verschil voor je, want als je je abonneert, ontvang je niet alleen informatie. Je maakt deel uit van een gemeenschap van mensen die geven om het leven, om de kwaliteit van de jaren die we voor ons hebben. Kom nu terug bij mij, want er is nog veel meer dat je moet weten. De 6e fout die ik observeer, is dat mensen niet begrijpen dat andere voedingsmiddelen dan rode bieten ook ongelooflijk belangrijk zijn voor de bloedsomloop. Rode bieten zijn speciaal, maar niet alleen. Knoflook is bijvoorbeeld een fantastische vetverwijderaar. Canber verbetert de bloedsomloop. Pure chocolade, met een hoge concentratie cacao heeft stoffen die de bloedvaten helpen. Rode ui bevat quercetine, een krachtige ontstekingsremmer. Watermeloen bevat een aminozuur genaamd citrulline, dat het lichaam omzet in stikstofmonoxide. Dit alles werkt samen.
Het is alsof je een leger van kleine krijgers samenstelt, die samenwerken om de gezondheid van je bloedvaten te herstellen. Ik kende een vrouw genaamd Gerda. Gerda was 51 jaar oud en was gepensioneerd in Groningen. Gerda concentreerde zich alleen op rode bieten. Ze dronk elke dag rode bietensap, maar at geen knoflook, geen antas en weet. Puur chocolade, omdat ze dacht dat ze er dik van zou worden. Op een dag, toen ze met me praatte, ontdekten we dat ze een genetische oorlog voor circulatieproblemen, als ze het complete leger had opgestoken. Als ze alle beschikbare hulpmiddelen had gebruikt, had ze misschien veel kunnen voorkomen. Als dit je verraste, wacht dan even, want ik moet je vertellen over de zevende fout, die heel gebruikelijk is. Zeer makkelijk, noem het nooit meer. Elisa persistiu. No tercero mes, ella no toque suas pernas esta menos hincadas. E suas doras de cabeza diminueron. No sexto mes, Elisa estaba completamente transformada. Ella tunha mes energia doca cuando 40 años, voltó a danzar, algo que no fazia há décadas. Se isso te surpreende, it spera só pouco, porque agora femme melhor parte, lor, dat uw voeten aan het eind van de dag minder opzwellen. In de derde maand was de transformatie duidelijk. Elisa keek in de en leek jonger. Haar glans was teruggekeerd, ze was terug. Als dat je verraste, wacht dan nog even, want nu ga ik alles praktisch samenvatten. Dus hier is wat er echt toe doet. Als u boven de 60 bent, als u voelt dat uw bloedsomloop niet meer is wat het was, als u progressief vermoeidheid opmerkt, als u de vitaliteit van uw 30er jaren wilt terugkrijgen in termen van energie en bereidheid, dan moet u dit gestructureerd aanpakken. Ten eerste praat met uw arts, niet alleen een oppervlakkige check-up. Praat eerlijk over uw symptomen, over uw bezorgdheid, over de bloedsomloop. Vraag om onderzoeken, zoals een vraag om onderzoeken, zoals een vasculaire echografie of een flowtest als de arts dat gepast acht. Ten tweede begin dagelijks wetenschap te drinken. Bereid het thuis, puur of met een beetje water, zonder toevoeging van suiker. Als u het niet puur kunt drinken, combineer het dan met een appel of wortel, maar biet moet het grootste deel zijn. Ten derde, reorganiseer uw voeding om vaatverwijdende voedingsmiddelen op te nemen. Knoflook, camberrode, eet, watermeloen, donkere chocolade, meer frisdranken, verminder zout, verhoog groenten en fruit. Ten vierde, begin met regelmatige lichaamsbeweging. Het hoeft geen sportschool of hardlopen te zijn. Het kan een stevige wandeling van 30 minuten per dag zijn, 5 dagen per week, of zwemmen, of dansen. Het belangrijkste is om uw hartslag te verhogen. Ten vijfde, drink voldoende water. 2 liter per dag is een goed begin. Ten zesde, slaap goed. Onvoldoende slaap beschadigt de bloedvat. 7 tot 9 is ideaal. Ten zevende, verminder volume. Elimineer het indien mogelijk. Ten achtste, volg regelmatig op uw arts evalueer elke 2 of 3 maanden hoe de voortgang verloopt. De resultaten die u zult ervaren, als u dit correct doet, zijn werkelijk transformatie. Uw humeur zal verbeteren, uw vermoeidheid zal afnemen, u zult activiteiten kunnen doen die u al een tijdje niet meer hebt gedaan. Als u een man bent en problemen heeft gehad met de seksuele functie, zal deze ook aanzienlijk verbeteren, omdat de basis de bloedsomloop is. Als u een vrouw bent, zal uw hormoonvat uw huid helderder worden, uw lichaam zal meer energie hebben, uw zwellingen in uw voeten zullen, zult beter slapen, uw humeur zal verbeteren. Dit alles is geen magie, het is fysiologie, het is fysiologie. Het is uw lichaam dat weer gaat functioneren zoals het bedoeld is. Robert,
De man uit Amsterdam, hij herwon volledig zijn energie. Mevrouw de Vries kan uren wandelen, zonder pijn. Liesbeth blijft prachtige keramiek, mokken met gezonde handen. Henk en Marieke beleven samen de overwon die moeilijke fase. Elisa straalt. Ze hebben allemaal één ding gemeen. Ze zijn begonnen. Ze hebben de keuze gemaakt om veroudering niet als een vonnis te accepteren. Ze besloten dat ze moesten verbeteren en ondernamen actie. U kunt ook zo zijn. U hoeft niet weer iemand te zijn die het uitstelt, die blijft nadenken, die aanneemt dat hij te oud is, of dat het te laat is. Het is nooit te laat. Uw lovaloon, uw lichaam, heeft net als een auto die niet goed werkt, onderhoud nodig. Het heeft de juiste brandstof nodig. Het heeft beweging nodig. Het heeft zorg nodig, maar anders dan een auto kan uw lichaam zich regenen. Uw vaten kunnen weer elastisch worden. Uw bloedsomloop kan terugkeren. Uw energie kan herleven. Begin vandaag, niet morgen, niet volgende week. Mijn dag, vandaag. Koop een biet of twee als u eet had. Koop ze dan bij de eerste gelegenheid. Bereid morgenochtend een sapje. Loop een rondje om het blok. Drink een groot glas water. Praat met uw arts. Elk van deze stappen is beter dan geen. Elke stap die u zet is een stem voor uw toekomst. Ik wil dat u weet dat als u dit op dit moment bekent, als u hier bent gekomen, betekent dit dat uw gezondheid geeft. Het betekent dat u meer van het leven wilt. En dat is doodgewoon. Dat is het begin. Niet is het belangrijkste om er niet alleen voor te staan. Veel mensen beginnen met deze verandering, maar stoppen omdat ze geen steun hebben, omdat ze verward raken door tegenstrijdige informatie, omdat ze geen plan hebben waar ze vragen kunnen stellen en met andere mensen kunnen praten die het begrijpen. Hier op dit kanaal presenteer ik elke week echte verhalen, praktische richtlijnen, wetenschappelijk bewijs, alles specifiek bedacht voor u en uw gezondheid in de komende jaren. Als u hier deel van wilt uitmaken, als u wilt dat dit elke week ons scherm komt zonder het te missen, schrijf u dan nu in. Het is gratis, het is snel, en activeer daarna de bel zodat u een melding krijgt wanneer er een nieuwe video is. Want de waarheid is dat de waarheid is dat de beste informatie over gezondheid naar binnenkomt. En als u niet want de woonleden moeten dit ook weten. Deel deze video met iemand van wie u houdt, met uw vader, met uw moeder, met uw partner, met uw vriend, omdat een goede bloedsomloop. Water is de basis van alles. Het is wat ons in staat stelt om met kwaliteit te leven. Kortom, onthoud altijd, je bent niet gedoemd om te verouderen, zoals de maatschappij verwacht. Je bent niet gedoemd tot vermoeidheid, gebrek aan energie, circulatieproblemen. Het ligt in jouw handen. De biet is slechts een hulpmiddel. Gezonde voeding is een hulpmiddel. Beweging is een hulpmiddel. Maar de echte verandering vindt plaats wanneer je besluit dat je beter verdient. Wanneer je besluit dat je goed wilt leven, met energie met waardigheid wilt leven. Vanaf het moment dat je die keuze maakt, verandert je lichaam begint te reg, je geest verandert, je leven begin van, wacht niet, want de mooiste jaren van je leven. Misschien wachten ze alleen nog maar tot je de juiste beslissingen neemt. Bedankt dat je tot hier bent gekomen. Mogen je een lang gezond en vol leven hebben.